Nu bij Stal Sipma in Rottum. Met collega's Petra Smit en Esther Reen. Adriaan die de livestream verzorgt. Johanna die de foto's maakt. Harm de ringmeester. En Obe Maus is op het achterterrein om de paarden te meten en de veulens te chippen. Zoals gezegd begonnen met de hengstveulens. Catalogus nummer 1 is een hengstveulen met een heel fraai hoofd. Een mooi helder oog erin. Met een verticale hals. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Het is een royaal ontwikkeld veulen die iets sterker in de bovenlijn mag zijn. Voldoende hoogbenig, lang gelijnd. Goede kwaliteit beenwerk. Veulen stapt met voldoende tact en lichaamsgebruik. In draf toont hij veel zelfhouding. Loopt hij mooi op eigen benen. Veulen krijgt een eerste premie.
Catalogus nummer 2 is afwezig. We zijn verder gegaan met de merrieveulens. Catalogus nummer 3 is een veulen met een heel aansprekend front. Een voldoende sprekend hoofd, een verticaal gestelde hals. Een trotse uitstraling. Het veulen is voldoende lang gelijnd en voldoende ontwikkeld. Op dit moment doet het veulen iets driedelig aan. Kan die sterker in de verbindingen zijn. En de romprichting kan ook wat opwaartser zijn. Beenwerk, voldoende kwaliteit. De voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap zou wat meer lengte mogen laten zien. In draf toont het veulen een goed gebruik van het achterbeen. Toont ook souplesse. Veulen krijgt een tweede premie.
catalogus nummer 4. Een jong merrieveulen met veel rasuitstraling door haar edele hoofd. Ook een mooie verticale stand van de hals. Hoofd-halsverbinding zou een fractie lichter mogen. Voldoende lang gelijnd, kan iets geslotener in de bovenbouw. Beschikt over hard en correct beenwerk. De stap is schrijdend met veel lichaamsgebruik en voldoende tact en lengte. De draf is lichtvoetig, zou daarbij het voorbeen iets verder weg mogen zetten en het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. En wat meer schakelend vermogen mogen laten zien. Veulen krijgt een eerste premie.
We vervolgen met de rubriek 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Catalogus nummer 6 is een merrie die een iets groter oog zou mogen hebben, iets meer uitdrukking in het hoofd zou mogen hebben, voldoende verticaal geplaatste hals, iets meer neklengte zou er niet meer staan, vrij hellend en is de bovenlijn erg strak. En dat zien we ook een beetje terug in beweging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeenstand is een beetje Frans. In de stap tikt ze wat in de ijzers, mag ze meer door het lichaam gaan stappen. En in draf is ze voldoende lichtvoetig. Zou ze het voorbeen iets verder uit kunnen leggen en zou ze ook meer in verbinding mogen draven. Ze wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 5. Is een hele royaal ontwikkelde merrie met een mooie belijning. Een hoofd met veel expressie, goede halsvorm. Merrie die lang gelijnd is, met een brede lendenpartij. Heeft grote hoeven en goede kwaliteit beenwerk. We hebben een dierartsverklaring bij deze merrie. De stap is goed, veel tact, veel lichaamsgebruik en actief. In draf toont de merrie veel houding, souplesse en een krachtig achterbeengebruik. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd.
De eerste groep 3-jarigen. Alle 3 premiewaardig. We beginnen bij catalogus nummer 9. Is een merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Een merrie die voldoende lang gelijnd is. Die een fractie gezonken is in de rug. Het kruis is lang maar vrij hellend. Ook de romprichting zou wat opwaarts mogen zijn. Beenwerk, voldoende kwaliteit. Hoeven zouden iets meer gelijk kunnen zijn. De stap heeft net aan voldoende takt. Draf is voldoende krachtig, maar blijft daarbij in een hoog ritme draven en zou meer oprichting mogen tonen in de draf. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 7. Is een lang geleide merrie met een voldoende sprekend hoofd. Zou iets lichter in de hoofd-halsverbinding mogen. Merrie beschikt over een royale schouderpartij. Schouder is ook mooi schuin gelegen. Een sterke bovenlijn. Het kruis is lang, maar hellend. Merrie heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De stap is het voorbeen een fractie snel weg, maar voldoende lengte in de stap. In de draf waardeert de merrie zich op met een heel sterk achterbeengebruik. Opwaartse lichaamshouding. Merrie heeft weinig tempo nodig. Heeft een mooi gebruik van het voorbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 8. Een hele aansprekende merrie, hele complete merrie. Merrie met veel statuur. Een hoogbenige merrie, goede romprichting, goede bovenlijn, goede kruisligging. Goede kwaliteit beenwerk, fijn beenwerk. De hoeven zouden wat royaler mogen. De stap is kordaat, ruim en taktmatig. In de draf toont de merrie veel balans, heeft een opwaartse lichaamshouding, draaft mooi op eigen benen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd.
De tweede groep driejarigen, catalogus nummer 12, mag even worden opgesteld. Is een royaal ontwikkelde merrie. Die een voldoende sprekend hoofd heeft. Iets zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Een lange verticaal gestelde hals. Merrie beschikt over een lang voorbeen. Zou iets geslotener mogen in de bovenlijn. Het kruis is een fractie hellend. Merrie heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De merrie kampte steeds met veel spanning. Maar ook als we de merrie iets meer in ontspanning zien, dan zou de takt in de stap beter mogen. In de draf heeft de merrie wel veel trit in de benen, maar ze kan daarbij meer balans tonen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Deze paarden zijn teruggekomen voor primering. We beginnen met catalogus nummer 11. Is een langgeleide merrie die iets royaler in de rasuitstraling mag zijn. Ze mag meer neklengte hebben en de hals is wel lang, maar erg horizontaal gesteld. Het is een merrie die opwaarts gebouwd is, sterke bovenlijn, goede kruisligging. Merrie beschikt over droog beenwerk. De stap is ruim en taktmatig. In draf toont ze een krachtig achterbeengebruik met voldoende balans, opwaarts en schakelend vermogen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. En dan op kop geplaatst in deze rubriek, catalogus nummer 10. Is een merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Beschikt over een lange opstaande hals. Heeft een royale schouderpartij. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis zou wat meer lengte mogen hebben en is ook een fractie hellend. Merrie beschikt over een lang voorbeen. Merrie stapt actief met voldoende takt. In draf toont ze veel tact en balans en loopt ze mooi op eigen benen. Dat zagen we eigenlijk in de hele rubriek. Dat de paarden zonder veel steun op eigen benen heel goed kunnen draven. Vinden we fijn om te zien. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
In de rubriek graadverhoging, catalogus nummer 15, is een sterk gebouwde merrie die wat rasuitstraling betreft wat edeler hoofd mag hebben. De hoofd-halsverbinding is erg zwaar. De hals is ook zwaar en kort. Zoals gezegd, een correct gebouwd paard met een goede bovenlijn, goede kruisligging. Beenwerk is voldoende droog en voldoende correct gesteld. In de stap zouden we graag zien dat het achterbeen meer bij het voorbeen komt. En in draf blijft de merrie erg hectisch in een hoog ritme en die komt dan moeilijk in balans. Merrie wordt vandaag niet geprimeerd. De rubriek graadverhoging, catalogus nummer 15, was niet geprimeerd en deze beide merries zijn teruggekomen voor primering. We beginnen met catalogus nummer 13. Is een grootramige, royaal ontwikkelde merrie die een fractie lang hoofd heeft, iets lichter in de hoofd-halsverbinding mag zijn. Een lange hals heeft die iets horizontaal gesteld is. Merrie beschikt over een strakke bovenlijn. Het kruis is lang maar hellend en de romprichting is ook een fractie neerwaarts. Merrie heeft royale hoeven, kan iets meer kwaliteit in de spronggewrichten hebben. De stap sluit voldoende aan. In draf zou de merrie meer mogen doortreden met het achterbeen en zou meer ruggebruik mogen tonen. Merrie krijgt een derde premie. Op kop geplaatst hier in deze rubriek, catalogus nummer 14, is een rastypische merrie met veel expressie in het hoofd. Een voldoende verticaal gestelde hals. Merrie die sterk gebouwd is, alleen het kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Beschikt over droog beenwerk. De stap had veel spanning, die is actief en als het tot ontspanning komt ook voldoende ruim en takmatig. In de draf toont ze een hoog ritme, wel een mooi gebruik van het voorbeen. Met name door haar fraaie exterieur en de goede stap wordt deze merrie vandaag gepromoveerd naar ster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Rubriek 12, 1 Veulenboekruin. Hele aansprekende ruin, mooie rasvertegenwoordiger, heel sprekend hoofd, edelhoofd, veel behang, mooie halsvorm. Ook een sterk gebouwde ruin met een goede bovenlijn. Beenwerk is wat grof en de sprong zou wat droger mogen. Stapt goed, sluit goed aan. In draf heeft hij voldoende zweefmoment, is hij voldoende opwaarts, mooi gebruik van het voorbeen. Zou er bij het achterbeen meer onder de massa moeten plaatsen. In totaliteit wordt deze ruim vandaag opgenomen en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
De laatste rubriek voor vandaag. Veulenboekhengsten voor Ster. Catalogus nummer 17. Is een hele rastypische hengst met veel voorkomen. Ook een hele sterk gebouwde hengst. Correcte beenstanden. Zou iets meer kwaliteit in de spronggewrichten mogen tonen. Hele actieve stap met goed door het lichaam gestapt. En goede ruimte. En als hij zijn kop erbij heeft, dan kan hij ook goed draven. Hengst wordt vandaag ster verklaard.
De laatste hengst van vandaag, laatste paard ook van vandaag. En wederom een keuring met veel kwaliteit. Net zoals vanochtend. En dat is voor iedereen genieten. Nummer 18. Een hengst met veel uitstraling. Een fraai hoofd. Goede halsvorm. Een trotse uitstraling. Een hengst die ook zeer correct gebouwd is. Heeft een opwaartse romprichting. Sterke bovenlijn. Goede kruisligging. Royale schoft-schouderpartij. Beenwerk. Voldoende kwaliteit. Achterbeen is ook correct gesteld. De stap. Daar is hij soms even wat afgeleid. Maar als hij inderdaad erbij is, dan is de stap voldoende ruim en takmatig. In de draf toont de hengst veel vermogen. Goed gebruik van het achterbeen. Ook weer hier een opwaartse lichaamshouding. De hengst wordt vandaag ster verklaard. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van de tweede locatiekeuring vandaag. We hebben dus genoten, zoals net gezegd. Een dank aan ieder die heeft bijgedragen aan het succesvolle verloop van deze dagen. En we kunnen nog even genieten van de ereronde van de laatste hengst. Bedankt ook voorbrengers en de mensen op stal die ervoor hebben gezorgd dat de paarden op tijd bij de baan komen. We wensen nu nog een fijne dag toe en een goede reis naar huis.